naam is Sabri en vandaag sta ik in Heerenveen. Het is hartstikke gezellig! Als ik met de auto ben rijdend, met de auto dus. Je rijdt dan zelf met de auto? Ja. Als er niemand anders is die nuchter is, dan rijd ik zelf. Maar je hebt zelf, ben je ook al niet meer nuchter? Nee. Nou, eigenlijk altijd vrijwel normaal. Maar is dat dan met de auto of met de fiets? Nee, gewoon sowieso met de fiets, aflopend. Sowieso met de fiets aflopend, oké, super tof. En jij? Ja, lopen of met de fiets, hetzelfde. Nou, ik heb een vriend die drinkt niet. Dus ik heb altijd een bob terug. Dat is heel handig. En anders gewoon met een taxi. En als je dan met hem bent, en je zou dan bij hem gewoon in de auto stappen? Nou, ik ben niet heel vaak met hem. Als ik met hem ben, ik zou niet bij hem in de auto stappen. Nou, ik kijk gewoon eerst hoe fris hij is. En als hij nog fris is, dan stap ik gewoon bij hem in. Als ik denk van ja, je bent dronken, stap ik niet in. Oké. Ja, jij bij iemand anders. Zou je bij iemand anders in de auto stappen, Diederik? Nee, ik vertrouw alleen mezelf en voor de rest niemand met alcohol. Echt niet. Oké. Hoe lang diegene kent? Als het een goede vriend van mij is, dan vertrouw ik hem nog wel. Ja. En als het iemand is die ik bijvoorbeeld zeg maar half ken, zou ik het niet echt doen. Dat doe ik niet. Nee, dus stel je hebt je vriend. Ja. Stel je vriend zegt, joh, ik heb maar 4 glaasjes op, ik kan best rijden. Niet hoor. Ja, zou je dan een altijd... Nou, één wel, maar meer niet. Oké, want heb je enig idee hoe lang het duurt voordat een glas bier uit je bloed is? Ja, anderhalf uur. Anderhalf uur, ja, dat is supergoed. En jij? Ja, na 3 biertjes kan nog wel. 3 biertjes kan nog wel? Ja. Oké. Het is voor een ervaren bestuurder, is het 2 biertjes. Dus ja, 3 biertjes kan wel op zich. Als er anderhalf uur al voorbij is, dan kan dat zeker. Nou ja, ja, dat weet ik niet eigenlijk. Ja, onverwachte dingen dan. Oké, want... Niet meer na kan denken of zo als een auto aankomt en je fiets gewoon door of zo, weet ik veel. Nou ja, ik vind dat het moet wel strafbaar zijn. Want je kan toch wel goed wetten overtreden. En het is ook gevaarlijk met auto's... langs rijden, dat jij niet weg schiet, dus ik denk dat het wel strafbaar is. Omdat je, als je genoeg alcohol hebt, dat je dan dubbel ziet en niet echt rekening houdt met het verkeer om je heen. Maar ik zou zelf denken dat als je met alcohol rijdt, dat je dan juist scherper bent en dat je dan juist denkt van wie er om je heen is en wie erbij is eigenlijk. Oké, en wat is jouw mening daarop? Ja, ik denk gewoon met alcohol rijden is gewoon niet slim, man. Echt niet. Ik denk het persoonlijk ook niet.